Zo, en we zijn weer aan. Hi, Dutch used to be. Welkom bij les 14 van de beginnerscursus. In deze video ga ik jullie vertellen hoe je kunt zeggen van wie iets is. En dat kun je doen met bezittelijke voornaamwoorden, possessive pronouns, of met persoonlijke voornaamwoorden voor het leidend voorwerp in de zin. Oké, in deze video ga ik nog niet heel erg veel vertellen over deze voornaamwoorden voor objecten. Ik ga alleen laten zien hoe je zegt dat iets bijvoorbeeld van jou of van mij is. Jou en mij, dat zijn persoonlijke voornaamwoorden voor objecten. En hoe je dit ook kunt zeggen met een bezittelijk voornaamwoord. Bijvoorbeeld mijn en jou. In les 7 heb ik jullie al geleerd wat de woorden zijn voor de voornaamwoorden voor het onderwerp. Het subject van de zin. En dat waren bijvoorbeeld ik en jij en u en hij, zij, het, wij, jullie, zij. Al deze woorden heb ik jullie geleerd in les 7. En als je les 7 nog niet hebt gezien, kijk die dan nu of straks na deze video. In deze video laat ik jullie dus per voornaamwoord voor het subject zien wat het voornaamwoord is voor het bezit of dat je gebruikt voor het object. En dat doe ik met een aantal voorbeelden en daarna geef ik nog een overzicht. En dan moet je dus later alles uit je hoofd leren. Alles in dat hoofd van jou stoppen. Ja, dat hoofd van jou of van jullie of van u. Maar alleen dingen leren en uit je hoofd leren is vaak niet genoeg. Dus daarom heb ik een hele online cursus gemaakt. En dit is een van de lessen van deze cursus. Dus na het kijken van deze video kun je oefenen in de online beginnerscursus. Nu de voorbeeldzinnen. Ik heb een huis. Het is mijn huis. Het huis is van mij. Het is mijn huis en het huis is van mij. Jij of je hebt een kopje koffie. Dit is trouwens Debbie, een van mijn beste vriendinnen. Een van mijn beste vriendinnen. Jij of je hebt een kopje koffie. Dit is jouw kopje koffie. Dit kopje koffie is van jou. Maar ik ga nu een slokje nemen. U hebt een woordenboek. Of nou ja, 4 woordenboeken. Oh my god. Waar ga ik dit zetten? Ja. U hebt een woordenboek. Dit is uw woordenboek. Dit woordenboek is van u. Uw woordenboek. Het woordenboek is van u. Michael, hij heeft een hond. Dit is zijn hond. De hond is van hem. Dit is zijn hond. De hond is van hem. Anne heeft een broek. Zij heeft een broek. Dit is haar broek. De broek is van haar. Haar broek van haar. Wij hebben een auto. Het is onze auto. De auto is van ons. Het is onze auto. De auto is van ons. Maar wij hebben een idee. Dit is ons idee. Het idee is van
ons. Dus kijk, dit is onze auto. De auto is van ons. Het is ons idee. Het idee is van ons. Jullie hebben een cadeau. Het is jullie cadeau. Het cadeau is van jullie. Dus dit woord blijft altijd hetzelfde. En de laatste, Maurice, geloof ik. Maurice en Anne hebben een plant. Zij hebben een plant geadopteerd of zo. Zij of ze hebben een plant. Dit is hun plant. De plant is van hen. Dit is hun plant en de plant is van hen. Dit zijn de officiële vormen. Dan hebben we 4 vormen die vaak gebruikt worden in de spreektaal of in WhatsAppjes bijvoorbeeld. Maar dat is ook een soort spreektaal natuurlijk. Ik zei, wat zei ik? Oh ja, ik zei, dit is mijn huis. Maar vaak als ik praat, hoor je, dit is mijn huis. Dit is mijn huis. Dus in plaats van mijn kun je zeggen mijn. Dit is jouw kopje koffie. Maar je kan ook zeggen, dit is je kopje koffie. Je kopje koffie. Weer met haar broek. Dit is haar broek. Dit is der broek. Der. Dus der betekent haar. En bij Maurice, dit is zijn hond. En dan hoor je vaak, dit is zijn hond. Dit is zijn hond. Dus dit is spreektaal. En vooral als je sneller praat, dan hoor je dus niet, dit is zijn hond. Nee, dit is een hond. Dit zijn dus alle vormen voor het bezit. En je ziet dat sommige vrij makkelijk zijn. Dus bijvoorbeeld mij en mijn, jou en jou, u en uw. En bijvoorbeeld haar en jullie en jullie. Maar voor hij hebben we bijvoorbeeld hem en zijn. En voor zij meervoud, hen en hun. Dus deze moet je allemaal leren. En zoals je zag, hebben wij soms ons en soms onze voor het bezittelijk voornaamwoord. En dat is omdat de het woorden ons hebben en de woorden onze. Daarom zei ik onze auto, want het is de auto, en ons idee. Maar als je zegt van, is het altijd ons. De auto is van ons. Het idee is van ons. Nu kun je dus oefenen in mijn online school. En je kan ook hier een beetje huiswerk maken. Want ik wil graag weten, voor het voornaamwoord ik, wat zeg je met tafel? Het is puntje, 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 tafel. En de tafel is van puntje, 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 puntje. Dan voor zij, voor Anne. Zij voor Anne. Alleen voor een vrouw. Met jurk. Dit is een jurk trouwens. Ik heb een jurk aan. Maar nu voor Anne. Dit is puntje, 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 jurk. De jurk is van puntje, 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 puntje. Voor wij met de oma. Dit is puntje, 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 oma. De oma is van puntje, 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 puntje. En de laatste voor hij met bank. Dit is puntje, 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 bank. De bank is van puntje, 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 puntje. Oké. Dat was het. Schrijf het in de reacties wat dus de antwoorden zijn. Als je deze video leuk vond, geef het een like. Abonneer je op mijn kanaal. Ik zie jullie in de volgende les en een heel fijne dag. Doei!